Op 18 maart mag iedereen weer naar de stembus staan voor de gemeenteraadsverkiezingen. Ek in naar Kaspelen maar de inwoners gebruik meisje van hun stemrecht. Maar libbet dat wel een beetje. We sjoggen in Srusterveen. Ga je op 18 maart ook naar de stembus? Ja. Ja, dat vind ik wel belangrijk om mijn stemgelden te laten. Nee, Waarom net? omdat ik het nooit doe. Denk het al. En hast een bepaalde motivatie dat zij van daarom ga ik naar de stembus? Nou, het is op het moment gewoon kut hier in het longen. Dus dan hoop ik iets te kunnen bereiken met mijn stem. Nee, ik ga net stemmen. Waarom hast die keuze maken om net te stemmen? Weet ik net. Ik ga er naar hoer. Ja, natuurlijk. Belangrijk? Jazeker, altijd. Ik ben dus sinds oktober 18, dus ik heb er nog niet heel erg veel weet ik erover. En waarom had de gemeente zich de komende 4 jaar met dwaandeharf nevens jou? Ja, ik vind dat het hier in de gemeente aardig goed gaat. Nou, een huisvesting, woningbouw, vind ik toch wel een van de belangrijkste dingen. Ja, waar net mee. Overal. Ja. Maar het is wel moeilijk om keuzes te maken. Dat zijn de asielzoekers en al jaar. Dat is voor mij het belangrijkste. Nou, sowieso hè, met dingen met de huizen. Ja, heel weinig huizen voor de jongeren nu. Ik bedoel, we staan soms best wel lang ingeschreven. Ze moeten zich bewust wezen wat er al is, wat ze spelen als overheid, vind ik. Ze moeten er zitten voor de burgers en ze moeten er net zitten voor hun eigen. Ik maak me daar niet druk om. Het is een zootje, dat weet ik dus wel. Verder, nee. Ze moeten gewoon ophouden. Ben jij met ze ophouden? Nou, maar een zootje er van mij te zeggen. Nu ben ik wel positieve punten op het stuit. Ja, ja, al ja. Je moet het zien waar je wil gaan en al die net zien waar je naar gaat.